We staan hier bij Boekhandel Grimbergen in Lisse. En naast me staat Paulien met haar Sinterklaastip. Paulien, wat is jouw tip vandaag? Nou, uiteraard, Marta, heb ik een tip waar we gewoon met z'n allen heel erg blij van moeten worden. Ja. Het motto op dit moment voor deze winkel is... mondkapje, check. Afstand, check. Praten over datgene waar je blij van wordt, check. En daar hoort dit boek bij. Het vrolijke winterboek, Vrolijk de Winter Door. Dominee Gremdaad, ja, onder we kennen andere, hem. Ja, dominee Gremdaad zat erin, Margreet Dolman, dokter Valentijn. En allemaal met mooie tips om de decembermaand door te komen. En dat is niet een doorsnee winterboek, lijkt mij, nee, met het kindje in de stal. Er staan wel een paar hele serieuze tips in waar ik dan weer heel erg blij van word. Bijvoorbeeld hoe je als gemiddelde koker, want ik kook wel, maar ik eet liever mee, zeg ik altijd. En dan hoe je dan toch een leuk kerstdiner op tafel kan zetten. Ik ga even een klein voorbeeld geven als het mag. Natuurlijk. Kijk, nagerecht is dit, hè? Benodigdheden. Oh, ja. 1 tiramisu. Kant en klaar, haal de tiramisu uit de koelkast en dien die op. Kijk. Nou, en hoe lekker kan dat zijn? Ja, ja, heerlijk. Geweldig. Kijk, en zo staat het boek vol met van die heerlijke tips. En natuurlijk niet alleen heerlijke tips voor het kerstdiner, maar ook over hoe je te gedragen tijdens het kerstdiner. Want, de kerst, mensen zijn vaak wat depressief en dan hoor je van, ja, het kerstdiner en wat moet met nou die hele familie. Met die hele familie en wat moeten we daar nou toch weer mee? Nou, dan komen de kersttips van Margreet Dolman eraan. Margreet Dolmans kersttips bij een dreigende kerstruzie. Ja, en hoe kan je dat oplossen om ondanks alles, ondanks de gesprekken die niet helemaal vlotten, zeg je toch tegen elkaar geregeld, wat is het toch fijn om bij elkaar te zijn. Kijk. Nou, daar worden we toch blij van. Daar worden we simpel, blij van. Hoe simpel is het. Ja, dat zouden we meer kunnen doen hier in het leven. Ja, precies. Echt een boek om van te genieten tijdens de kerst. Dat klopt helemaal. Ja. Ja. Nou, ik denk dat wij het maar voor gaan lezen bij het familiekerstdiner. Ja, nou, hij ligt bij mij al klaar thuis. Ja. De boom moet er nog bij, dat wel. Gruwelijke kerstverhalen, aangrijpende gedichten, ontroerende tips en opbeurende preken voor de donkere dagen. Nou. Dan hebben we toch alles? Dan hebben we alles. Precies. Dankjewel, Paulien. Graag gedaan.